Goedenavond, het is zondag 8 maart. Het nieuws vandaag in Zeeland. De dochter van de vrouw uit Scharendijke die besmet is met het coronavirus zit hier op school. Het Pieter Zeeman in Zierikzee. Rector Peter van der Gaag laat in een brief aan leerlingen en ouders weten dat er geen besmettingsgevaar op school is geweest. Het meisje was niet besmettelijk in haar periode dat ze op school zat en ook de moeder is in haar besmettelijke periode niet op de school geweest. De school neemt daarom geen extra maatregelen, wel blijft het meisje de komende 2 weken thuis. In Bergen op Zoom, net over de provinciegrens, is gisteren een nieuw coronageval vastgesteld. Deze persoon zit in thuisisolatie. The Bethel composing hallelujah. Hallelujah. 8 maart, Internationale Vrouwendag. Voor de doopsgezinde gemeente in Middelburg reden om een speciale dienst te houden. Een vrouwenviering. Hoera, ik ben een vrouw. Ik ben de Eva van het leven. Deed eeuwenlang de Adams beven. En liet hen doen al wat ik wou. Het thema brood en rozen. Een verwijzing naar Bread and Roses. Dat is uit 1908 een vrouwenlied. Echt van de vrouwen die toen voor hun rechten opkwamen. Eigenlijk voor het eerst. En dat lied, Bread and Roses, is eigenlijk al die decennia doorgegaan als het strijdlied van vrouwen. Er was een man of 40, of liever gezegd vrouw of 40. En de reacties nadien waren erg positief. Ik vind het ook heel belangrijk dat niet alleen de Bijbelverhalen gehoord worden, maar onze eigen levensverhalen. En we kunnen aan de buitenkant niet zien hoe intens soms onze verhalen zijn. En dat hebben we ook in deze dienst gehoord. Vond u het een kerkdienst? Nee, dat niet. Helemaal niet. Maar het had wel iets respectvol. En dat raakte me toch wel, ja. Het was een hele gemêleerde groep. En ik denk dat dat een nieuwe vorm is van kerk zijn. Dit zijn de afvalcontainers zoals we ze nu kennen. Maar als die kapot gaan, dan worden ze vervangen door nieuwe circulaire containers met een milieuvriendelijk aspect. Dat die gemaakt is van ingezameld huishoudelijk plastic afval en deels van de oude containers die we inzamelen. De Zeeuwse Reinigingsdienst heeft er bijna 5 jaar over gedaan om dit voor elkaar te krijgen. We wilden dat heel graag om een oplossing te vinden voor het plastic afval waar je soms wat moeilijk iets van kon laten maken. Bermpaaltjes en bankjes en dergelijke, die waren er op de duur al zat. Dus we wilden een gebruiksartikel maken. Maar de marktpartijen die containers maken zitten vooral in het buitenland. En die hadden allerlei commentaar in het begin. Die zeiden dat kan helemaal niet en dan worden ze minder sterk en gaan minder lang mee. En ze worden veel duurder en wat jullie willen dat kunnen wij niet leveren, zeiden ze. Maar goed, we hebben toch eigenlijk volgehouden. Met als resultaat dat er inmiddels 100.000 containers zijn besteld. Alle containers zijn grijs, maar toch moet het afval gescheiden worden. De kleur van de klip op het deksel geeft aan wat voor afval het is. Blauw voor oud papier en groen voor groente, fruit en tuinafval. Uiteindelijk is het de bedoeling dat alle containers in Zeeland worden vervangen. De start van de tweede manche van de Grand Prix van Valkenswaard. Een wedstrijd die meetelt voor het wereldkampioenschap voor vrouwen. En Nancy van de Ven uit Vlissingen is uiteraard een van de deelnemers. Gisteren werd ze tweede in de eerste manche, maar nu ligt Van de Ven na de start op de 5e plaats. Al snel schuift ze op in het deelnemersveld naar plek 2 achter de Duitse Papenmeijer. Die is dan te ver weg om nog in te halen en dan volgt er een strijd tussen Van de Ven en de huidige wereldkampioene Courtney Duncan. Door een val van Van de Ven kan Duncan haar inhalen en tweede worden. Van de Ven wordt derde in de tweede manche en dat is ook haar overall klassering van dit weekend. Ze kijkt er met gemengde gevoelens op terug. Om voor de eerste keer in 2020 weer op het podium te staan is gewoon een mooie prestatie. Ik had hier natuurlijk liever gewonnen en zeker voor mijn thuispubliek. En ook voor mijn team, maar ik weet niet, het is een beetje teleurstellend. Er volgen nog 4 wedstrijden in de strijd om het wereldkampioenschap. De volgende wedstrijd is komende maand in Spanje. Dit is de basketbaltopper in de landelijke tweede divisie tussen BC Vlissingen in de witte shirts en EBBC uit Den Bosch. Het zijn de enige 2 ploegen die nog kampioen kunnen worden. BC Vlissingen start slecht in de wedstrijd en kijkt tegen een achterstand van 12 punten aan. Maar in de tweede helft trekt de Walcherse formatie de wedstrijd naar zich toe.
Onder meer dankzij 25 punten van Thijs Beumer is de eindstand 78-74. Waardoor BC Vlissingen het kampioenschap nu in eigen hand heeft. Er kunnen nog 5 wedstrijden te gaan. Ja, dit mag je dus helemaal niet meer uit handen geven, toch? Nee, die gaan we niet uit handen geven. Nee. Dan naar het Sparta-stadion in Rotterdam, waar de Zeeuwse derby tussen Sparta JVOZ en IJsendijke werd gespeeld. En IJsendijke krijgt hier een strafschop na een overtreding op Sylvana Tieleman. Sheng Yan Man gaat achter de bal staan en zij scoort de 0-1 voor IJsendijke. Een belangrijke goal, want beide clubs strijden om het kampioenschap in de eerste klasse. Koploper Sparta JVOZ gaat dan op zoek naar de gelijkmaker en die valt nog. Invaller Louise Boot scoort, waardoor Sparta JVOZ 2 punten voorsprong houdt op IJsendijke. Lange samenvattingen van BC Vlissingen en deze voetbalderby zie je straks in Omroep Zeeland Sport. We hadden vandaag in Zeeland wat betreft het weer van alles wat. We begonnen eerst met grijze condities en uit de bewolking viel af en toe wat lichte regen en motregen. Later vandaag, vooral vanmiddag, was er ook sprake van perioden met zon, maar ook af en toe nog een enkel buitje. Vanavond en vannacht hebben we ook te maken met opklaringen, maar ook van tijd tot tijd nog een enkele bui. En de wind is daarbij matig uit het zuidwesten. De temperatuur zakt tot ongeveer 5 of 6 graden. Ook morgen is er kans op een aantal buitjes, maar daartussendoor zullen we ook zeker de zon veelvuldig te zien gaan krijgen en zijn er ook lange droge perioden. De temperatuur ligt morgen iets lager dan vandaag. Het wordt ongeveer 9 à 10 graden bij een vrij krachtige, soms krachtige zuidwestelijke wind. En dan de dagen daarna. We beginnen bij dinsdag en dan hebben we een onstuimige dag staan met perioden met regen. Het is bewolkt en de zuidwester is hard, windkracht 7. De maximumtemperatuur komt te liggen rond 12 graden. Woensdag en donderdag hebben we van tijd tot tijd een aantal buien, maar ook zeker droge momenten waarop de zon goed tevoorschijn gaat komen. De temperatuur ligt woensdag rond 13 graden, donderdag wordt het ongeveer 11 graden. Tot zover deze Zeeland Nu. Straks zijn de sportcollega's er weer met Omroep Zeeland Sport. We hebben nog meer programma's. Ik zou zeggen heel veel plezier daarbij en voor nu alvast een fijne zondagavond.